Nick, jongen, goed dat ik je eindelijk weer spreek, want leuk. Het is een aparte tijd voor je geweest, hè? Zeer goed. Ik ga wel even over naar het Maastricht. Ja, dat is prima. Hij zal even bij het begin beginnen, want wanneer en wat was er precies mis? Nou, ik had op 10 november, jongens, afgelopen jaar had ik dus de nieuwe single uitgebracht van Op de Lolly. Ja. En succesvol, geslaagd moet ik zeggen. En de boekingen komen en het was allemaal goed ingepland. Ook een goede drukke vastelavondseizoen ingepland. Mm-hmm. Tot op een gegeven moment dat ik al toch al enige tijd al te kampen had met stemproblemen. En dat had zeker met zingen te maken. Ja. Dat ik daar meer last van kreeg. Dus ik heb tussen mijn verjaardag 6 december en tussen de kerstmis ben ik gewoon naar het ziekenhuis gegaan via een doorverwijzing. En heb ik gevraagd aan de KNO of ze me heel even met zijn camera even konden kijken of dat toch gaat aan de hand was. Ja. En dat is dus wel uitgebleken dus dat ik een stempoliep had. Toch een stempoliep, weet je. En de lui werkte van een angst. Ja, en dan ben je ver van huis, hè? Want zo'n poliep, dat is finesse. Ja, dat is finesse en dat heeft bepaalde oorzaken. Dat kan een aangeboren afwijking zien vanaf jeugd af aan, als ik het zo maar goed spreken. Mm-hmm. Ja, ik denk dat het bij mij te maken heeft natuurlijk met een verkeerde ademhalingstechniek, maar ook door de jaren heen toch al een aantal liedjes en optredens gehad. Ja. En op een gegeven moment, dan gaat je een klein pupje dan ontstonden een stem ben en dan merk je het nog niet al direct. Mm-hmm. En ja, dan gaat het toch een beetje aangevloeien en dan wordt het steeds erger en erger, totdat op een gegeven moment als een bluksje hebt gezongen van een half uur. Mm-hmm. Helemaal reisbus, ja, en dan maak je die zeuring. En dan vrekt Nick ook van de angst. Ja, verrekt het Nick van de angst. Ja, want ik heb toevallig vorige week met een logopediste gesproken. En zij vertelde mij dat zo'n poliep op de stem, dat kan echt al heel snel ontstaan, hoor. Als je een beetje aanleg ervoor hebt, verkeerd hoesten. Of zelfs vrouwen bij bevallingen, als ze te veel persen, dat dan... Just. Het gaat echt... het zit in een klein hoekje, zou ik maar zeggen. Ja, en, zelfs alcohol, tabak, dat zijn allemaal die kleine dingen wat daar ook mee te maken heeft. En de ene persoon is sterker tegenop gewassen als de ander. Ja, precies. Ja. Dus ja, goed. Maar ik heb het stukje achter de hand. Ik ben afgelopen maandag met de maandag tevoren, ben ik op onderzoek geweest in Amsterdam. En ik maak weer. Dus de chirurg heeft me 100% weer groen licht gegeven dat ik weer voorzichtig opbouwend een liedje mag zingen. Oké, want je bent dus geopereerd, de poliep is verwijderd en daarna kwam een periode van stilte, hè? Want mocht je wel praten? Volgens mij ook niet, hè? Normaal bij zo'n procedure hebben ze 3 tot 4 dagen algemene stilte nodig. Dus dan moesten ze totaal rust houden. Ja. Maar omdat bij mij ook nog het weekend erin speelt, want logopedisten die werken niet in het weekend. Dus ik had dus de pech dat ik dus 7 dagen mijn mond moest houden. Oh, wat lastig. Wat lastig. Voor het toeswerk, voor het toesfront was het eigenlijk genoten rust. Maar ik moet eerlijk zeggen, Silas, ik ben een spreker en ik hou van zingen en de kind mezelf ook, en de meester ook wel. Ja. Probeer dan de 7 dagen mooi te houden, even op zijn Maastrichtse zaak. Dat is een helftjob. Dat is de goedste helft van mijn leven geweest. Ik kan het me voorstellen. En hoe ging dat dan? Blaadje en pen erbij en dan als je iets wilde zeggen, opschrijven? In het begin ging het eerst met een bleedje en een pen. Ja. Naar de hand gaat op een iPad tokkelen en mijn tante verwoorden, maar naar de hand heb ik gewoon het liplezen gebaren gedaan. Dus, en dan moest de toesfront moest maar even erachter zien te komen wat ik dus probeerde te zeggen. Het was een soort hints, hè? Klinkt als 2 lettergrepen. Ja. Oh, verschrikkelijk. Hey, maar laten we dat allemaal vergeten. We gaan naar het goede nieuws. Je mag langzaamaan weer beginnen. Dus niet volle partij weer elk weekend gaan zingen. Rustig aan. Nou, sowieso, ik mag wel ieder weekend wel gaan zingen, maar ik moet mijn repertoire rustig opbouwen. Dus ja, de wet zelf ook dat dit best wel een temperamentvol repertoire wat ik meestal heb. Ja. Dus het is niet meteen van op de lolly. Nee, het is gewoon heel even rustig opbouwen met een rustig liedje en dan zo langzaam oefenen. Want de logopedie, dat werkt nog, dat wordt nog altijd een tak gehouden. En tot 2 keer per week. En goed, ik heb ook verder geen medicijn gebruikt of niks. Het is gewoon ademhalingstechnieken, velstemoefeningen, veel water drinken. Ik ben nog gestopt met roken. Dat is dus één voordeel. Andere nadeel, dan kunnen we 10 kilo, 14 kilo weer erbovenop. Dus, maar dat is gewoon voor binnenkort alweer veranderen. Nee, maar goed, ik ben wel, door die heel ben ik weg nu. Die ben ik kwijt. Ik moet zeggen, als zanger ziende, voor het carnavalseizoen, zo gaat uren krijgen. Ja, dan interesseert ik die poliep niet, want dan denk ik ook in een optreders. Maar
de gezondheid gaat toch voorop en dat hebben we gewoon geen bak genomen. Dus, uiteraard. Maar ik maak het weer. Dus we zien nog volop bezig. Dus nou weer lekker gaan optreden, maar ik kan me ook voorstellen dat je zegt van ja, nou wil ik ook weer de studio in. Gaat dat gebeuren? Staat dat op de planning? Dat gaat ook zeer zeker gebeuren, alhoewel ik wel genoeg repertoire heb om in de komende tijd toch wel weer naar voren te brengen. Want ik heb ook afgelopen tijd een nieuw album gemaakt en daar zien ook nog liedjes in. Die zie je altijd wel eens reizen. Samen zingen, samen dansen, dat soort repertoire. Dus, maar ja goed, dan wil ze toch weer opnieuw beginnen. De maakster weer opnieuw beginnen. Wil ze ook weer opnieuw een plaat brengen in de studio. Dus we gewoon binnenkort gewoon proberen een aantal liedjes opnemen. Okay. En als ik van de gelegenheid gebruik mag maken, zie dat Pak je moment. Pak je moment. Avond, ja. Er wordt een avond met Nick Gielissen georganiseerd. Oké, hartstikke leuk. Ja. Dus daar, en dat gaat 24 mei aanstaande plaatsvinden. En dat wordt gehouden in partycentrum Sandanaco. Op de camping in Sandanaco. Leuk. Ja. Mensen noteren het alvast. 24 mei, zei je, hè? Just, en de lui die kunnen zich daar alle informatie in terugvinden. En dat zal morgen gebeuren op mijn Facebook. Dan wordt ook de ververkoopadressen van entreekaarten en dat soort gelegenheden wordt dan allemaal bekendgemaakt. Oké, spannend. Ja, Spannend. Leuk. Nick Gielissen helemaal terug weer. En nou ja, je riep het al even, samen zingen, samen dansen. Die heb ik toevallig ook klaarstaan. Dus die ga ik absoluut nu draaien. En nou ja, binnenkort zal je Nick misschien wel zelf het plaatje live zien doen. Goed. Ja, Nick, dat was hem volgens mij wel, hè? Silas, hartstikke bedankt voor de aandacht, jong. En lui natuurlijk ook weer wil ik alvast ook van de gelegenheid gebruik maken in die tussentijd van 4,5 maand. Dat ik zoveel beterschap heb gekregen, steun heb gekregen van lui, van boete af, familie, vrienden, kennissen. Ja, die wil ik dan even van de gelegenheid gebruik maken om ze bij deze eventjes allemaal te bedanken voor hun aandacht, voor hun steun. Het is grote doorgeholpen. Kijk, bij deze gedaan. En Nick, ja, heel veel sterkte. En succes vooral, hè? Sterkte heb je niet meer nodig, hè? Hey, we spreken ons snel weer, Nick. Is goed. Fijne dag. Hoi. Hoi. Nick Gielissen was al terug van weg geweest. Hij mag eindelijk weer zingen, optreden. Er staan leuke dingen op de planning. Hou zijn Facebook dus in de gaten.